Roy Kortsmit, ja, zo'n oefenwedstrijd tegen Cambuur, wat zegt dat zo'n 2-0 nederlaag? Nou, het is vooral zuur voor ons, omdat wij bezig zijn aan een hele goede voorbereiding. We hebben tot nu toe tegen elk team gedomineerd, gewonnen, dus dat is ook zonde. En voor het gevoel is natuurlijk is het minder. Ja, hoe kijk je dan terug op deze wedstrijd? Wat komt er volgens jou beter? Nou ja, goed. Om heel simpel te zijn, we hebben de twee goals weggegeven en we hebben zelf niks gemaakt, dus dat is niet goed. We hebben niet heel veel weggegeven. De tweede helft kwamen ze wel iets meer, alleen wij hebben veel meer kansen gehad of mogelijkheden op kans om er zeker een paar te maken. Nu ben jij vorig jaar een tijdje eruit geweest, geen last meer nergens van? Nee, gelukkig niet. Ik heb heel de voorbereiding hard kunnen trainen, in de vakantie trouwens ook al. Ik heb nergens last meer van, geen terugslag, niks. Dus helemaal niks meer. Wat mogen we van jou verwachten? Vorig jaar was het van ik wil nog een jaar bij Sparta spelen en dan een mooie stap maken. Toen kwam die blessure natuurlijk om de hoek. Ja, wat heb je jezelf ten doel gesteld voor dit seizoen? Ik heb mezelf hoge doelen gesteld. Ik wil verschrikkelijk belangrijk zijn voor Sparta. Alles geven voor de club om zo snel mogelijk weer te promoveren. Want, ja, natuurlijk een moeilijk jaar voor mij geweest vorig jaar. Begon heel goed tot de winterstop. Daarna twee mindere wedstrijden, blessures gehad. Dus dat was minder om het zo af te sluiten, zeg maar. Dus ik wil nou gewoon revanche nemen, zeg maar. Is er een nieuwe keeper bijgekomen, Tim Koremans. Hoe kijk je naar de concurrentie met hem? Is daar al over gesproken? Bij mij is er nog niks besproken. Het is hartstikke goede keeper gewoon. En we kunnen het heel goed met elkaar vinden. En voor de rest niks. We hadden het op de tribune van achterover tijdens de wedstrijd. Hè, dat als je kijkt naar de selectie op papier, heeft Sparta misschien wel de sterkste selectie. En misschien ook wel titelkandidaat nummer 1. Hoe kijken jullie daarnaar in de groep? Nou, het is natuurlijk duidelijk dat Sparta, Van Stee en Vreese hele goede zaken hebben gedaan met wie ze hebben binnengehaald. Dat is duidelijk, dat kan iedereen zien. Alleen we moeten onszelf denk ik niet te veel druk opleggen. Zelf weten we donders goed wat we willen bereiken dit jaar. Maar laten we maar rustig blijven en niet te veel uitspraken doen. Er staan heel veel mensen zo meteen hier buiten op je te wachten voor een foto, handtekening en dat soort dingen. Dat is ook het mooie van deze club, hè? De familiedag. Ja, tuurlijk. Ik heb het denk ik nog niet zo meegemaakt dat er zoveel mensen op de tribune zaten bij de wedstrijd. Dus dat is hartstikke leuk. En het is ook wel heel leuk om die kinderen blij te maken. We gaan zo naar buiten en dan zullen we op de foto gaan. En wat ga je verder allemaal nog doen? Volgens mij heb ik niet zoveel verplichtingen. Ik ga zo naar buiten en dan gaan we rondlopen, gaan we dingetjes doen met de kinderen, spelletjes. Daarna hebben we de handtekeningen sessie geloof ik. Dus voor de rest ben ik vrij. Veel plezier. Dankjewel.